voor de pasta bijvoorbeeld. Oké. $17 voor de sushi. Zo, het zijn redelijke prijzen en het is goed te doen. En als je voor het gewone menu kiest, dat kan ook natuurlijk. Voor lokale hebben we 10% korting op de gerechten op het menu. Dus dat geldt alleen voor voor het etensmenu. Daar zijn uitgesloten de combo's. Op de dranken? Op de dranken niet. Nee. De dranken niet. Nee, helaas niet. Dan komen meer lokalen wel. Ja, ik moet je zeggen, veel lokalen komen gewoon om te eten. Ja. Nou, mooi om te horen. Ja. Jullie hebben jullie menu ook online. Kunnen mensen bestellen? Omdat, kijk, we zijn zoveel mensen bij de beach al deze dagen. Ja, is het mogelijk? We hebben inderdaad ons menu online. Je kan kijken op Facebook of op Instagram. Dat is Yokomi Sushi, Pizza en Pasta. Dan kan je kijken bij of Facebook of Instagram. Daar staat ons menu. Daar staat ook een telefoonnummer op waarop je kan bestellen via WhatsApp. Je kan ook altijd even bellen, maar WhatsApp is wel iets makkelijker. Want dan kan je gelijk ons de locatie sturen waar je bent. We kunnen namelijk ook deliveren. En we doen ook take-out, uiteraard. Dan stuur je ons een WhatsAppje, dan zeggen we hoe lang het duurt. Dat je het op kan halen en that's it. En dan geldt ook uiteraard voor locals gewoon de local discount. Dus het is niet zo dat als het delivery of take-out is dat de discount vervalt. Dus ook gewoon de discount voor take-out en delivery. Ja, ik heb gehoord dat jullie ook iets hebben voor dollar, florien. Klopt, ja. Hebben jullie dat? Echt? Ja, zeker. We hebben op dinsdag... Elke dinsdag van 5 tot 7 hebben we een selected aantal rolls voor dollar naar florien. Dat zijn er best wel veel. Er zijn iets van 15 rollen of zo waaruit je kan kiezen. En die zijn inderdaad dollar naar florien. Dus, en hebben jullie dat ook op pizza? Nog niet. Nee, nog niet. Komt wel. Goed. En we hebben nu Pasen zometeen. Hebben jullie misschien een Easter special of zo? Nog niet, maar we zijn daar wel over na aan het denken voor deze dagen. Ja. Dat er een special roll of iets komt. We hebben misschien een family combo. Exact, een family combo. Ook de pizza's, misschien een pizza of wat rollen. Maar we zijn nog over aan het nadenken. Maar dat komt waarschijnlijk vandaag op onze pagina. Dus hou onze pagina in de gaten. Dan kan je alles volgen. Dat zit. We hebben wel ook een aantal, dat is ook leuk om te mentionen, we zijn altijd aan het kijken naar nieuwe dingen. Dus als je kijkt naar ons menu, hebben we heel vaak nieuwe rollen erop. En we hebben nu sinds kort 2 nieuwe rollen. Meer nieuwe rollen. Dat zijn bij de cold rolls. Dat zijn de prinsesrol en de Haagse rol. Dat zijn 2 nieuwe rollen die we hebben. En bij de hot rolls hebben we de octopusrol is vrij nieuw. En we zijn constant aan het zoeken naar nieuwe dingen. Dus je kan zeker ons menu in de gaten houden om te kijken wat voor nieuwe rollen er zijn. Princess roll. That sounds good. Shrimp tempura, avocado, spring onion, cream cheese, topped with white fish, mayo, ceviche dressing en togarashi. Jullie zijn ook op zoek naar pizza maker en kitchen helper? Op dit moment zijn we op zoek naar diverse mensen. We hebben op dit moment een nieuwe dame, dat gaat hartstikke goed. Maar nog wel steeds op zoek. Dus mensen die een baantje zoeken, geïnteresseerd zijn, zeker even een WhatsAppje sturen of even kijken naar onze pagina en via onze pagina reageren. Wat is jullie bestseller? Die jullie zeggen, kijk, dit is wat we meer verkopen, omdat de mensen vinden het lekker. We hebben heel veel mensen, het verschilt echt. Je hebt eentje voor sushi, eentje voor de pasta en de pizza. Ja, het verschilt inderdaad heel erg. Het is, soms hebben we echt heel veel pizza's op een dag. En ja, dan is de meest verkochte pizza is denk ik wel de pepperoni pizza. Ja, pepperoni pizza toch? Pepperoni is wel heel populair. En de tweede? De tweede is de caricato. Caricato? Caricato. Welke is daarop? Daar zit mais op, er zitten anchovies op, er zit Caricato. Exactly. Je mag het ook eraf laten. Maar veel mensen komen voor verschillende dingen. En dat is ook het leuke bij ons. Want sommige mensen die houden dus absoluut niet van sushi. Maar een familielid wel. En zij kunnen dan een pizza of een pasta eten. Terwijl de andere familie genieten van sushi. Nice. En veel met kinderen hebben we dat ook. Welke is de beste sushi? Onze beste sushi? Dat verschilt ook heel erg, want veel Amerikanen die komen echt voor de koude rollen. En meeste Arubanen die houden toch veel meer van de hot rolls.
We hebben veel mensen die komen voor de Yokomi-rol, de Aruba-rol. We hebben ook combo's. Daar heb je en hot roll en cold rolls. Nice. Dan heb je 4 halve. Dat zijn de eerste combo 1 is dat. Dus dan heb je 2 halve koude en 2 halve warme. Dus dan heb je een beetje van alles. Ja. En dat is een beetje. De Revenrol is heel populair bij ons. De Sizzla-rol is heel populair. Er zijn een aantal van de populaire. Mijn favoriet is de Amsterdam-rol. Dat is Amsterdam-rol. Amsterdam-rol. Waar kan ik die vinden? Koud? Staat bij de koud, ja. Staat bij de koud. Amsterdam Ja. bro. Shrimp asparagus topped with beef carpaccio, salt, truffle oil en truffle mayo. Oh, oké, interessant. Heel erg lekker, ja. Oké. Het is echt een aparte combinatie, dus het is echt heel lekker. En voor de pasta's, het verschilt ook een beetje. Heel veel mensen toch wel de Alfredo saus. Ja. Dat is wel een van de populairste, denk ik. Carbonara is heel populair bij ons. Ja, zeker. Onze lasagne is ook erg goed. En onze uiensoep is... Eigenlijk alles is goed, hè? Alles is is lekker, gewoon goed. ja. Ja. Gewoon alles een keer komen proberen. Ja. Ik zie dat die lasagne traditional is. Is Ja. het dan met die saus buiten of binnen? We hebben saus in en buiten. Oh ja, Zo, we dat is hebben de en de echte, bechamel saus en de rode saus. Ja. Ik krijg al honger. Ja, het is echt lekker. Ik weet niet als je iets extra wilt vertellen. Nee, ja, kom gauw een keer proberen. Het is, nogmaals, we zijn open voor lunch van dinsdag tot en met zaterdag. Morgen voor lunch zijn we gesloten voor Goede Vrijdag. Dat is de enige dag dat we gesloten zijn. Maar kom gezellig langs voor lunch tussen 11:30 en 2:30. En voor diner zijn we elke dag geopend van dinsdag tot en met zondag. Van 5 uur tot 11 uur. Maar morgen zijn jullie wel open voor dinner, toch? Morgen zijn we wel open voor dinners. Oké. Dus Hoe laat? 5 uur? 5 uur gewoon. 5 uur. 5 uur, ja. En wat is jullie pagina's als mensen de menu willen kijken? Onze pagina is op Facebook, Yokomi, sushi, pizza en pasta. Daar kun je ons vinden. Daar staat ook het menu gepind, zo dat kan je altijd vinden. En ook op Instagram zit Yokomi pizza en pasta. En mochten mensen ook zo meteen voor lunch of iets een WhatsApp sturen, op welke nummer kunnen ze dit doen? Op 5656806. Dus 5656806. Yes. 5656806. Yes. Dus 565-6806. Perfect. Yes. Nou, perfect. Nou, dan komen we sowieso een keer langs. Alles een beetje van alles proberen. Helemaal goed, helemaal goed. Gezellig. Dankjewel. Dankjewel.